Kritiek. Daar gaat het goed om in de sportcast. Krijg je toch wel eens kritiek? Oh, regelmatig. Ja? Op het voetbalveld, hier op het werk, thuis, ik wel eens. Ho, 8 seconden. Oh ja, we moeten iets bekend, meidje. We moeten bekend maken, want waar zit het er rond tafel? Dat is de man die 15 jaar lang haartrainer was het van de SC Heerenveen, Foppe de Haan en natuurlijk uw eigen Roelof en Geert van Tuin. Eén vraag nog. Ja, Mag ik het een beetje zwargen? net een beetje. Ik meidje me een heel soort vragen. O, Cambuur? Hoe kan weer? Oh jee. Nou, gauw aan tafel. Heerenveen verliest nou een ketser van doelman Mickey van der Hart met 2-1 van Heracles Almelo. En bij Cambuur neemt de kritiek daar na het verlies van Ian Trijen, Chin Emmen. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Het is FC Emmen dat na 24 minuten op een 1-0 voorsprong komt. Een hoekskop, Ketstar komt bij Torben Rijn. Komt hij? Ja, daar is hij. Wat een heerlijk doelpunt is dit steeds van Damon Mirani. Kansleers verhaal liet het voor Cambuur zaak te worden, want de Leeuwters krijgen een leske in efficiëntie. Het is 2-0 voor FC Emmen. Pauwels, ja! Hij hing het! En Benjamin Pauwels is de eerste Cambuurspeler die het scoort in het nieuwe stadion. Wow, wat een doelpunt, steeds. Allemaal magisch. Wat een doelpunt van Dimitris Rallis. Nou, oh nee, dan komt Emmen het ziltig net. Ja, het is gelijk draaien. Het is gelijk wat draaien. Pas op, je had een goed schot. Oh ja, die vlucht erin. En daar gaat Mickey van der Hart de fout in. Allemaal magisch. En hier aan tafel in de Sportcast, in de studio, Geert van Tuin, Ando Faber, Roelof de Vries en Foppe de Haan. Nog altijd de langstzittende trainer in de historie van de Eredivisie. 15 seizoenen lang. Enig idee hoeveel wedstrijden dat wien? 450 of zo? Ja, ben je aardig in de buurt. Ja. Ja, dat is voor een dikke 400. Een dikke Ja. 400. Van Telstar onder mij Champions League voetbal. Ja. Zo is het. Jongens, even een quizvraagje tussen terug. Wie is nummer 2? Nee, waar is nou op dit stuit in de Eredivisie de langzittende trainer? Poeh. Ja. Je niet net zo dat het een makkelijke oorlevering wordt zoeken. Is dat Henk Vrezer al? Henk Vrezer? Nee. Hij jou zelf enig idee? Geen idee. Nee. Hij is nog maar, eigenlijk nog maar fjouwer hier, trainer. Rogier Meijer van NEC. Ja, NEC. Ja, Ja. NEC. Ja. Ja, NEC, hè? Want Ja. NEC zit onder aan je hoofd, Ja. NEC zit in je hart. Behalve als het neknak is, hè? Zo is het. Geert, dat is de Vlien Wieke bij de wedstrijd Jong FC Utrecht in Cambuur. Ja. En dat is de stjoegen van de doelpuntenregen van Cambuur. En benamen het was uiteindelijk 0-4. Maar het eerste doelpunt van Jonathan Afolabi. Afolabi, ja. Cambuur woen. Dat wie dus de uit te schroeven. Dan moest je naar Aurin Afolabi interviewen. Yes. Zullen we even jaren naar die allereerste vraag. Dus even oplet, het gaat dus net om het antwoord. Het gaat om de eerste vraag van Geert van Tien uit te schroeven is. Nou, dan- Geert, nou best wel een beurt, jongen. Ja, en dan komt Oh jee. de vraag van Geert van Tuin. Nou jongens, Jonathan Afolabi, you scored the first goal for Cambuur, and what a light came here in the stadium. what the Het licht ging om. line goes through the stadium. Op het licht. Ik denk letterlijk, het is filosofisch. De winkel goeie staat. Ja, goeie staat. Ik dacht filosofisch metaforisch benaderen. Maar hij begreep hij. En we hadden een geweldige klik. De voetbaltaal is universeel. Ik en Ier begreep dat. Ja. Maar dan had ik echt het idee dat het Afolabi net al te volle skillen in was. Een vregers hij jou toch wel aan het werd. Dus ja? dat, Dat is wel helemaal, noffelijk. dat is helemaal goed. Dat is noffelijk. Jongens, we hebben een aantal stellingen. En dan moeten we je dus zo kwart mogelijk antwoord Jan. En dan kunnen we de letter altijd weer op waarom komen. En de eerste stelling die is voor Andor. Jongens, geen paniek. Maar de winterstop zit Cambuur gewoon bij de eerste 8. Nee. Nee. Roelof, het wordt tijd om Andries Noppert weer op de goal te zetten. In koppetje dit. Als vraag bedoel ik dan, hè? Ja, nee, Oh, ja. precies. Het dan. Ja. Ja, Ja. Andries Noppert. Dan een vraag voor Foppe. Misschien ben ik de enige, maar ik leeuw nog altijd in Daniel Karlsbak. Nee. Oei. Oei. Geert, ik weet net hoe het kan, maar doet Afolabi dat doelpunt scoorde tegen Jong Utrecht, waar het hele stadion niet in verjocht. Veldverlicht. Ja, Ja? veldverlicht. Wist je ook spiritueel? Ja, nou dan wel. Hè. Dat maakt het wat in mijn los, jongens. Roelof, ik snap alle keuzes van Robin van Persie.
alle. Nou ja. Ja? Tuurlijk. Andor, ik snap alle keuzes van Henk de Jong. Nee. Nee. Geert, misschien ben ik de enige, maar Henk de Jong helpt gewoon de kriest. Ah, jawel, jongen. Ja, en de laatste is van Foppe. Het voetbal van Robin van Persie is hopeloos naïef. Nee. Nee. Want lees dat eens uit. Want hij is een idealist. Hij is een romanticus. Hij is een leefhouwer. Dat laatste is sowieso zo. Ja. Hij had een idee hoe het voetballen wil. En dat had natuurlijk, en daar werkt er echt heel hard aan, want dat is de meesten jest en spelersjest. En wij hebben wel wat contact met hem. Je hebben laatst toch bij elkaar zitten. Ja, ik denk, hij had hartstikke goede ideeën. En ik heb vorig jaar een trainer die echt ideeën had. Dan iemand die een grote pragmaticus is. En hij zei, het gaat alleen maar om de punten. Het gaat volle meer dan punten. En als je ontwikkel je, dan moet je het creëren. En dat doet er, vind ik. En er gaat altijd met vallen en opstaan. Maar ik denk dat het van me kan krijgt. Maar hij speelt een soort van hogeschoolvoetbal. Manchester City voetbal, mijn campingelftal. Nee, dat is niet nee? Dat is niet weer. Hij, als nou zegt van Singreens hier er al een aardige wereldloos. Dus ik kwam, en hij is net een oorzel natuurlijk. Hij had ik wel in de gaten dat Champions dat opbouwen ontregeld. Dan moet er natuurlijk een langere bal komen of een crossbal komen. Ja. En dat vind ik dat er nog. Zo nou en dan komt dat. Dus je bouwt op hoe rechts en je hele minuut en je wisselt hem hoe links of andersom. Dus het is nou nog te vallen in dezelfde kant. Maar dat er dat van me kan krijgt, is het al heel oors. En hij speelt met 2 boetens. En dat vind ik met de hakkens in de lijn haast. Nou, en dat is, vind ik, haast een verademing. Net die boeten steeds naar binnen en net een back eromheen. Nee, boeten en dan starten. En dat je en ze kennen niet eens niet spelen. Je dient nou toevallig, of net toevallig. Maar de Champions doe ik altijd mee. Maar als er dat van me kan krijgt. En die spelers doet mij, Nicolescu. Ja, het komt wel klaar. Ja, maar die zo'n Begrip wedstrijd. het Arjen, want het wie natuurlijk vorige week een hele inhoudelijke uitsturing. Ja, zeker. We zijn echt het Jip ingegaan. Dat Want doet Do Foppe de Hano ook. is toen de presentator, hè? Dat doet Foppe de Hano ook. Kist er dit keer wel wat Nou, volgen? daar ken ik het Ja? prima volgen. Nee, dat check ik even. Dit Ja. wint trouwens voetbalwetten, dan ben ik televisiewetten. Ja. En een van de belangrijkste televisiewetten is altijd dat de vervanger nooit beter wezen moet als de originele presentator. Ik en daar ken die hebben we plak. prima op voldoen. Ik ken mijn plak, 100%. Mooi, Ian heel het leidt zijn eigen grap. Ja. En het waar zichzelf enorm promoten. Dat Ja, mooi, natuurlijk. dat, Maar we gaan weer even de Jip ik zit daar vrij trouwens. Hè. Ja, dat is een... We beginnen met de Frieske Week, hè. Een politieke podcast, Foppe. Oké. Ga je daar behoefte aan? Oh, een politieke podcast? Nou ja, we praten het Frieske Nijs. Ja. Onder Piet Adema zitten op jouw stoel. Oké. En dan mag ik presenteren. Ja, Harry en ik vregen, maar die niet inhoudelijk. Is Arjen niet vervangen toevallig? Nee, Ja, ik wil altijd een mindere. Ja. nee. Ja. Maar goed, zullen we terug? Nou, de Frieske Week. Ja, de Frieske Wieken. Vreed. Nee, maar Ja, van wacht. Johan van bij hem zitten. Mooi Robert van Persie. Ja, en mijn Riemer. Ja. Annie wie er ook bij, heb ik begrepen. Nee, letterpas. Oh, letterpas. Want die hier nog een gouden tip, toch? Ja, toch? De tip van Ja, Annie. dus dat is weer typisch de perswereld. Dus hij zei wat door Annie en dan begint iedereen die begint door Annie. Annie hier inderdaad het laatste woord, want zo wie het. Hè. Toen gaan we weer om van dat restaurant en hebben we bij Riemen nog een kopje koffie dronken en even iets wat nij bepraat. En toen kwam Annie erbij en die begon over de corners en de vrije trappen. Dat is trouwens ik een grote hobby van Riemen. Die is, had mij ook wel eens een papiertje jongen. In mijn begintijd, maar dat de corner net goed weer, verdedigend net en aanvallen net. En dan kwam er mij gewoon een A4'tje. En iedereen, dan zei ik zinnen van, ja, zet het maar op papier. Dus zet het op papier, had ik aan een jongen, en dan had ik misschien één ding verloren. En daarna had Gert Jan en Jan de Jonge, dat soort types wiend, die had in eerste zo'n 12 goals gemaakt uit corners. En Gert Jan en ik hadden een keer op een trainingskamp geweest in Spanje, of ben we vaker geweest, maar hebben we één trainingssessie besteed aan hoe verdedigen we de corner en de vrije trap. En dat hebben we dus toen een uur of oorloeren dienen. En daarna hebben we nooit weer een goal kregen uit corner en vrije trappen. Dus dat hebben we hartstikke goed van. En dat wie? Zoneverdediging. Zoneverdediging, ja. Ja, maar Van Persie doet nou 1 op 1, manverdediging. Ja, daar ben ik het net mee eens. Dat heb ik zin op zijn. Ja, ook al los. Die corners en vrije trappen van jou, en met name de corner, daar moeten we het nog een keer over hebben. Wat zou hij dan? Dus Snijdemoor bel ik met Riemer. Ik zei, wat vond je van de goal? Ja. Ik zei, maar dan kan je mij maar houden, beloofd. Ja, want Oké. Mirani scoorde nou ook weer uit een corner. Ja, weer slecht verdedigd. Slecht verdedigd. Ja. Van Seboui. Ja, dat is altijd, we zien altijd naar degene waar het gebeurt. Maar eigenlijk is het altijd wat er daarvoor gebeurt. En als we het daarvoor het goed doen, dan komt die bal er naar die eerste. Dus ik vind dat je en Aston hebben, de eerste pauze Manchester City.
En Arsenal. Zo ergens naar hoe ze een corners verdedigen. Dus er is nooit iemand die in de mandekking staat. Ze zitten allemaal in de zone en ze gaan voor de bal. Dus het is basketbal. Dus dit is die zone, dit is die zone, dit is die zone. En dat gebied is voor die. En die bal die komt en de giest voor de bal. En als die bal over die heen gaat, gaat hij voor de bal. Maar de giest net achteruit rennen, nee, de giest voor de bal. En de teampartij, de kopper, gaat ik voor de bal. Dus dan komt zo'n ander al eens in. En dan heeft hij ook snel iets kan springen en had er geen schijn van kans. Ja, maar komt het dan omdat Van Persie een oorvaller is en net een verdediger? Ja, dat weet ik net. Ik weet niet wie de accent erop leidt en ik weet niet wie verantwoordelijk is. Zo, je meent het, ik ben verantwoordelijk voor alles. Heel overzichtelijk. Hier is een assistent van me. Ja, dat klopt. En nu hebben we assistenten en we hebben keepertrainer. En de keepertrainer moet hem heel vaak met de corners en de vrije trappen. Omdat die keeper daar een rol in speelt. Nou ja, oké. Dus Harmen Couperus, die dat mag weet ik nou... net. Dat weet ik net. Nee. Maar misschien is het te ingewikkeld. Gewoon zo'n Nee, dat is lastiger dan man op man. Ja, maar man op man, sure. Ik heb ze volgens mij nog met korballen. Om te zien van hoe die korballers verdedigen. Ja. Die korballers weten wat de koer is, die weten wat het zinstander is. En dan met de 12 man of 12 vrouwen in dat vak. En die oor, en diegene die verdedigt, weet ik nog wat de oor is. Dus die stiert altijd zo. En wij staan, als voorbeeld, het mooiste voorbeeld van Brouwde, die stiert dus te dekken, maar zijn lief zien niet aan. En deze. Dus ik sta naar de bal en hij stiert van mij zoals dit. Maar mijn lief zegt, jongen, weet niet eens waar de bal is. Ja, dan hoef ik alleen maar een blok te zetten. Dan komt hij achter mij langs en dan is een goal. Dat vind ik haast onnozel. Ja, kinderlijk naïef. Ja. Ja. Nou ziet Roelof heel tijd op zijn telefoon te googlen. Ik had Harm Couperus even net of hij inderdaad verantwoordelijk is voor de dode spelmoment. Oh, en daar hopen ze nou dan tijdens die uitsturing der antwoord op te Ja, krijgen. kunnen we dat voor hem aannemen. Ja, oké. En waarom is zo'n vereniging dat? Ja, hij staat ik al je vragen. Ja. Oh, nou dan ben ik benieuwd dat Couperus aan ze wel waarom hebt. Toch, jongens? Want je weet het net. Nee, volgens mij regelt hij de dode spelmomenten inderdaad. Ik weet het net 100% zeker, het twijfel een beetje. Het is een raar dode spelmoment. Dat heb ik bij EQ ooit samen met Jo Brandt, die oud-trainer van AZ en Haarlem, de kunsters op Zeist. En dan mochten we door de spelmoment, dat nemen we net. We noemen het spelhervattingen of we nemen het spelvoordelen. Een vrije trap of een goede ingooi bij spelvoordelen in plaats van dode spelmomenten. Kijk. Kijk, de Nederlandicus. Ja. Op het Is aan. toch verantwoordelijk voor het spel voordelen? Ja. Weet zo Harm wel snappen wat ik bedoel? Maar jongens, Mickey van der Hart, daar moeten we het even over hebben. Want ja. ik vond eigenlijk dat Mickey van der Hart een prima wedstrijd keepte. Ja, zeker. Want minuut 86 of wat wie het. Hij keept eigenlijk een heel goed seizoen, ontnouwt hij. Maar toch zeiden ze er ook niet correct van, Noppert maar op een goal. Nee, ik dacht direct, ik zei, hij maakt dan van de Hart maar eruit en Noppert zit erin. En de stelling daarna, ik ben het maar alle keuzes van Persie is. Ik dacht wel, je zit er liefst strijd in. Nou, ja, ik denk dat uiteindelijk Noppert wel de beste keeper is. Dus met die gedachte reageer ik even op die stelling. Maar ja, je kent net zoals je dat van de Hart. Op een foutje in AZ naai. Maar goed, wie maken er toen geen fouten? En die foutje in Heracles naai, dat hij net heel min dingen had. Alleen ik denk dat Noppert uiteindelijk wel een betere keeper is. Ja, wat vind je? Ja, hij doet het. Ik heb me naar Indië, maar dat is wat anders. Dat is de keuze van een trainer. Noppert had natuurlijk een waardeloze periode achter zijn rug, maar op een gegeven moment herstelt zich dat. En als ik hem nou rentje over en ik praat wel eens met hem, dan denk ik van oké, dit is wel een beetje door en Noppert. Maar goed, de keuze van de trainer is omdat er ook wat voetballen wil en denkt dat Van der Hart dit beter kan. Nou ja, dat is... Maar hij jou het daar dan echt oerhoorn? Maar dat koffiepeteer bij Van der Velde en op het allerlaatste moment Annie, die nog even voorbij kwam. Hij doen ik zo van, ik hier altijd Noppert op een goal zetten. Nee, daar hebben we het net over. Oké. Maar Wolf van Persie had hem wel op een wat aparte manier naar zijn keepers jongen. In die tijd, maar bij de meeste trainers. Dat is mijn eerste keeper. Ja. Hij had dat toch een beetje flexibeler benaderd naar die beide keepers daar. Is dat een goed idee? Nou ja, hij had een overal idee over hoe er voetballen wil, hoe er opbouwen wil. Ja. En hij had gewoon een tocht van jongen op basis van de training en de wedstrijden die ze spelen had, van deze kent dit het beste. Dus wie zijn keuze eigenlijk wel. Ja, maar dan is het dan, want hij hier zei ik kan snel wisselen en ik kan als de wedstrijd erom vraagt, kan ik ook een andere keeper inzetten. Ja, dat maar is niet echt des keepers. Dat is die ene ploeg in Engeland die dat doet. Hè? Bij de keeper van Nederland zelf wel inspelen, daar doen ze dat. Ja. Ik denk dat het nog gedoe, maar Vleendier had er dat niet in. Ja. Op een gegeven moment mag je ook gewoon een keuze maken. Precies. Want dat is wat vertrouwen keeper ook heel van belangrijk, alles om je heen. Hè? Ja. En maar die keeper had ik invloed op de achterhoede. Ja. En hoe het stiert, had zelfs invloed op de... Hoe het communiceert met elkaar. De keeper is ongelooflijk belangrijk. Ja. Maar je kent eigenlijk net een keeper naar Ian Blunder. Nou ja,
dan die orenkeeper er maar weer op. dat werkt Ja, absoluut. Nee. maar dat moet je ook helemaal niet doen. Hij heeft toch goed keept. Nou ja, goed. Laten we even jaren naar Mickey van der Hart. Want die wie liep naar ouder in van de wedstrijd in Heracles Almelo. Behoorlijk ziet hij in zak en as. Als keeper dan is dit nou eenmaal het lot wat je soms hebt. Als je dan een fout maakt en je verliest, ja, dan vervalt alles. Net zoals voor een spits, die kan 9 kansen missen, de winnende maken en hij gaat op de schouders. Ja, dat zegt mijn vader altijd, dat je maar een ander vak moeten leren. Ja, zo. Ja. Is wel zo. Reactie, mooie Hij reactie, hoor. had helemaal gelijk hoor. Ja, toch? Ja. Ga je ook wel eens een keeper wisselen? Ja, in mijn beginperiode tussen Zwager en Lamy. Uiteindelijk ga ik toen toch even Zwager of Aldo kozen. Oh, dus eerst Zwager, toen Lamy en toen weer waarom naar Zwager. Ja. Oeh, dat is ik net heel Nee, daar handig voor de Lamy trainer. ik net blij mee. Nee. Ja. Ja, maar dat Maar is... wie dat die eerste periode bij Heerenveen Ja. bedoel? Ja. Oh, ja. En achter nooit zei hij van... Eerst weer Hiddo Reizer, Ja. niet ter discussie. Nee. Die gewoon hartstikke degelijk. Ja. En toen kwam, en Aldo keepte bij Drachten. En die keepte wie jongen. En die keepte de sterren van de hemel. Dus Aldo, en op een gegeven moment kwam Aldo erin. Clear. Nou, maar Aldo die hier wel wat wisselvalligheden. Dus, maar Lamy wie daarin net oors. Nee. Wie ik hartstikke wisselvallig. Ja. Nou, toen had ik toch weer voor Aldo gekozen. Oké. Ik zag trouwens wel dat... Ja. dat Nou, sinds ik de dacht- wette appen... Ja, nee, ik zie Hebben net we even. een reactie? Nee, ik zie toch Hebben we even. reactie? De opa van Mickey van der Hart, had je die ik nog kennen? Ja, kort van de raad. Ja. Ja, hoor. En zijn huid ken ik wel. Hij was met praat. Dus hij doet natuurlijk heel lang mee. Dus we gaan vroeger was pensioen. Dus Mickey van der ja. Hart. Ja. Ja, zien ook weer Cor van der Hart, dat wie ik een... Ja, daar ben ik goed in, hè? Ja. Een echte stopper. Ja. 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 Fortuna Maar goed, jou ben Ik heb minder enthousiast over Mickey van der Hart. Nee. Nee? Hij doet het dus dat is prima. Ja, nee, maar ik heb het idee dat jou toch iets zei zien. Ik heb een lichte vak voor Andries Noppert. Als ik ervoor sta hier aan het begin van het seizoen, dan ben ik begonnen met Noppert begonnen. Want ik vind dat Noppert dat op basis van zijn historie en het belang en En salaris. Ja, onder andere. Maar ik de wereld eromheen, hè, want meesten vinden dat mooi. Hè, dus, ja. Een Fries op een goal. Ja. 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 Goed, jongens, we beginnen naar deze kant van de tafel. Oh. Toch een beetje een treurige blik, want Andro Domak is die gruppe zwarger natuurlijk. Cambuur verliest met 1-3 van Emmen. Ja, het is al zo voorspelbaar bij Cambuur. Het is echt net leuk om naar te zien. Nee, en daarin wie juist wel een beetje de uitzondering. Want het duel Roda en Jong Ajax wie net striemen wie aardig. Spelen Cambuur Batieren aardig. Maar wie dit de allerminste van het seizoen tot nota? Nee, dat vond ik Dordrecht. Maar deze komt in Eivel, vrij gauw. En FC Emmen had ontoond dat Mark Diemers uitskekelen wordt, dat er bar weinig oorbleut van dit Cambuur. Want er ben geen oren die het opstenen. Nicky Soeren is geen skim van hem zelfs. Geen skim van de speler die er bij MVV wie. Want ik dacht toen ze hem helden echt. Ik denk, dit is een goeie. Technische middenvelder. Goed onder de bal. Ek een leader. Hij hier derde onvierdersbaan. Nou ja, hij had het nou heel druk met hemzelf. Want hij komt net om voetbal in daar. Misschien is je wat onwennig. Het is een Belg, toch? En dan zit hij in Nee, het in Rotterdam. Oh, Rotterdam. Maar in het hij zuiden is- van het Loon en dan... Bijna. Bijna. Nou ja, ach ja. We zijn Onder de rivieren. We zijn aan het werken. Ja. Maar hij had wel wat heimwee gewoon in het begin. Maar Ja, toch? Ja, dat hij bedoel ik. had mij vorige week verteld dat dat weer oer is. Dus Maar Sjosto verbetering, Sjosto perspectief, Sjosto onknopingspunten, Sjosto dat spelers beter worden, Sjosto überhaupt iets. Volle retorische vragen binnen dit. Sjosto. nou, ik dacht al een mandje, jong FC Utrecht. Ik denk, kan we het nou een keer belenen? De kansen gaan er een keer in. De doelpunten vallen. Nou is de light. Ik zeg naar die wedstrijd en ik zeg, Bob, de Galgenwaard. Op in is heel... Ja, nee, toen dacht ik wel, ik denk, nou, dit zou een ommekeer wezen kennen. En nou, ja, Git Cambuur, nee, werd het eigenlijk jet. Maar ja, juist er wie een bittere realiteit wat dat ombelangrijk. Dat Cambuur dus nog altijd lang net zo vier is. En dat we misschien u staat gewoon afvregen matten wat Cambuur überhaupt wel de ploeg had om top 4, top 8 te spelen. Ja, want Jo, Maar nou- hebben we deze wedstrijd echt toch? Ja, ja. Wat vond je van Cambuur? Ja. Het is een diepe zucht. Nou ja, ze missen echt creativiteit. En ze creëren amper een kans. Hè? Dus die jongen die maken, wie ik net ongelogen dat er maken volgens mij. Wat voor jochting verloren nog. Ja, maar ze creëren amper een kans. Ze hadden de bal wel en de bal die giert dan, maar die kan in een heel leeg tempo. Ja. Nou ja, en achterin
de maatjes echt grote fouten. Hè? Dus verkeerd staan, dus geen contact met de tegenstander. En als dit de tweede goal, hè, dat wie die back die stond echt aan de verkeerde De kant te Josbeck, dekken. Ottersen. Ja, echt aan de verkeerde. Dus een paasje er binnen terug en die weer kloppen. Die jongen wel kreeg, maar die is gewoon uit. Maar hij het is. En ik vind ook net dat het. En was altijd bij, wat ik altijd van Cambuur vind, is dat er altijd wel een hoop strijd in zit. Dat er duels zongen worden. Dat zegt ik net echt. Hè. Ja, ik denk dat ze aardig wat inleveren daar. Ja, dat denk ik. Kijk, qua en- kwaliteit. En wat is Henk Onderdwam maar al die verdedigers? Want Van Mullum, ja, die diert toch best wel aardig. En die moet er dan toch weer omdat Nieling dan weer beschikbaar is. Die heeft die 3 wedstrijden schorsing uitzitten. Dus Van Mullum diert toch eigenlijk helemaal net Saracchi en Roda. Ik vond dat Van Mullum echt heel goed invoelde. Ik vond hem in de oefenperiode echt al best heel goed als centrale verdediger. Maar hij vindt Brian Nieling echt, dat vindt hij de echte verdediger, de hudde verdediger. En Casas is natuurlijk wel een speler die wel een hele fijne paas in de voeten had. En daar kiest hij dan voor. Dus ja, maar dan moest die back, hè, Ottersen, ja, die spelen Ja, maar een ja, Ottersen- minder wedstrijd. Maar Ottersen wie net zo goed, hè? nee, dat snap ik. Maar dan moet Merceren weer naar de oren kant en dan komt Pol er weer in. Ja. Hij is constant aan het is hammersen natuurlijk- bij die verdedigers. En dat is wat ik net begreep. Als je dus de op INI minst passeerde ploeg binnen van de KKD, dan betekent dat je verdieringen wat goed doggen. Waarom dochs dan Nieling erin zetten? Wilst je inderdaad een centrum met Van Mullum en Casas wat goed stier. Wat het prima die in had de oranje wedstrijden. Van de laatste 3 wedstrijden, maar in het doelpunt. Dat ben goede cijfers. Nieling komt waarom. En ik denk dat qua kwaliteit dat Nieling uiteindelijk wel bij de betere verdieners jet. Hij is ook links, dus dat is ook weer een voordeel in de opbouw. Maar als het zo goed stiert, dan is dat in mijn optiek net het moment om die wissel door te vieren. En dan in de rust weer. Pol erin van Mercera. Nee, voor Ottersen. Ottersen die Ottersen. eruit en Ja, Mercera- Mercera ook centraal bedoel ik. Dat- Nee, Mercera die naar rechts. En de Mercera, die kennen echt overal Maar spelen. daar is de Links, wedstrijd net rechts, jongen, Rolf. Ja, welke dat wel zien. Mercera gewoon nog centraal toch? Nee, die ging naar Nee, die rechts. ging naar rechts. En Die ging naar Casas rechts. en Maar goed, Nieling Blunst. dit knippen we direct net uit. Dit laten we gewoon stil. Maar zullen we even jaren naar de reactie van Henk de Jong? Ik vond de manier waarop vind ik echt, dat vond ik wel, ja, vond ik echt, door jezelf 4 kwart door, 4 kwart. Scherven bijeenrapen en op naar Venlo? Ja, kerst net hoor, maar dat doe ik net, want we willen dus net samen kisten. Hè, maar het moet wel even wat gebeuren. En dat bleef de moedig onder, ook eerst moedig voor een slag. Ja, wat maakt uit, ik moet thuisbloeien. Ik denk net dat helpt. Nee, natuurlijk net, je. We gaan toch gewoon terug, maar dan ligt je dan aan kisten om daar een keer verliezen, om een paar keer verliezen. Dan moet je strijden. En strijden met je allen. En de schussel goede ding, alleen een Joet net. Joet weet echt ondergrens. Ja, de ondergrens. Nou ja, de hamvraag. Kan Henk het tij nog keren? En natuurlijk krijgt hij direct de tiert nog voor. Ja, nou ja, dat denk ik wel. Want ik denk dat het probleem echt wel een beetje breder leidt. Cambuur is... Ja, ik vreeg me af dat Cambuur qua organisatie wel goed functioneert. Er is natuurlijk een hele grote energie tussen. Ze het alleen maar op het stadion. Maar hoe hebben ze de trainers steunt? Hoe hebben ze dingen organiseerd? De staf van Henk, ik heb er altijd nog wel wat twijfels over hoe dat staan komen is. Barto op Ingersvoort, die 2 jonge jongens daarin. Is daar wel goed over nagedacht? Is daar goed over Lizzo West? Maar ze willen toch echt heel graag een assistent-trainer erbij houden. Ze Maar moeten graag in maar hebben, meer ondervinding. maar ondervinding. Hè? En ja, dus ik heb wel het idee dat het intern al net sterk is op het heden. Omdat al die energie in dat prachtige stadion stapt door een mat. Ja. Hoe zorg jij er nou? Nou ja, dat zou best kennen, maar ik heb geen invloed op. Of geen inzicht in. Ja, Maar nou misschien ja, is het herkenbaar. maar Want zo- Jim hebben we ook een nice stadion kregen. Ja, maar dat ging haast vanzelfsprekend. Ja, dat is zo vlot. Dat wie er, voordat iedereen in de gaten niet dat er wie. Ja. Heb ik nooit geen hoop lawaai gedaan. Nee. Of rugbericht door een jongen, dat wie er gewoon. Ja. Nou ja, en we zijn hartstikke blij dat er wie. Maar daar heb ik dus absoluut geen les van aan. Oké. Dat zijn toch echt vaak 2 verschillende dingen. Omdat Ja. de technische staf en de spelers zijn bezig met hun wedstrijden en de training. Ja, maar en, het gaat om en de rest net. altijd boven rommelt het onderrek. Dat is dat, en altijd net Maar ja, goed is. maar dan rommelt krijg het je dat. boven dan? Ja, rommelt. Ik denk dat de energie heel erg botterjocht is op dat spelen in dat stadion, in het organiseren daarvan. En wat ik mij toch wel heel vaak over vernuverie is dat Cambuur er toch iedere keer weer in slaagt om spelers binnen te hebben die net fit binnen. En dat vind ik echt wonderbaarlijk. Die Afolabi die komt binnen en die blijkt al je probleem met de Achillespees te hebben.
Ja, wat heeft hij Maar dat dan? wie ik net duidelijk, hè? Dat zei de Sto. Wat heeft hij dan in België? Die vreeg ik me hoor. Maar dat wie toch al je wist, al die informatie. Ja, die data ben je weer bij want die Kortrijk, ja. Afolabi die wat presenteert en een dag later spelen Cambuur een besletten oefenwedstrijd in FC Greens. Afolabi zelf die zei fit te wezen, dus die hier voor spelen ken, zei hij. Alleen nog alle data die hij bij Kortrijk dan blijkbaar hier, die wie alle voort. Dus bij Cambuur hadden ze geen idee wat de data wierden, fysiek schoen. Dus die wonen hem net gelijk starten litten. Dus die hebben echt weer een soort van nulmeting om te zien hoe fit hij wie. En nou had ik gewoon En de dat Achillespezen van een oude man. Nou, dat vooral. Hij kan dus net 2 wedstrijden in een weekend spelen. Nou ja, dat Alhaft. Wie geblesseerd zie je net bij de selectie. Komt binnen, speelt het net. Hoeveel wedstrijden hebben we gewoon zo'n? 8 wedstrijden gewoon. Ja, dan heeft het nog over net fit wezen. Wil ze jongens op tijd binnen weer. Dat ken ik gewoon pech wijzen natuurlijk. Nou, dan is er wel heel vaak pech bij Cambuur. Okay. Want alles wat Ja, in de laatste is dit tijd een, binnenkomt, is die dat Januari niet zeg Anello, Vormgoor. Van de Water komt uit Amerika. Hij kan eigenlijk een jaar die in het spelen omdat hij net fit is. En zo had ik nog even goed nadenken, nog wel even terug in keer. Mahi. Kim Mahi nog. Mimoen, Mahi. Nou, die had je zitten. Björn Johnson. Wat zou die scoren? He, Ja, die zou nog een paar doelpunten. Wij dachten. Ja. Nou, hoe zit Jona jij nou te zien? Ja. Nou ja, als er een jongen binnenkomt en je bent van plan om een contract te gaan, dan moet het natuurlijk uitgebreid test worden. Dan ga je met de data van het champion net volgens mij of bij wij komt, maar je test hem zelf. Je stuurt hem bij wijze van spreken het MCL terug, met aan alle kanten besjoen van dat en dat. En je doet een fysiek testje met hem en dan weet je het. En als je dat net doorgaat, ja, dan kan je verrast worden. Ja. Maar gewoon dat nou ook wel gebeurd is. Maar ja, Falabi. Nou, hij is binnenkort in het MCL, dat weet ik zeker. Ja. Maar ik weet net precies hoe intensief deze keuringen testen best binnen. Maar leidt het dan alleen nog jongens aan spelers die net fit binnen? Of heeft het echt te krijgen met Henk de Jong? Want ja, de kritiek zwelt wel aan. Ja. Is dat dan te jochten? Ja, je bent misschien ook wel zo goed als dat je materiaal is. Hè? Dat is natuurlijk echt altijd wel een probleem. Ik geloof net erin dat materiaal samen is. Ik geloof er echt niks van. Nogmaals, ik probeer de helling hier rond tafel. Cambuur had het 4e, 5e spelersbudget van de eerste divisie. Ik zit juist er even op de marktwaarden te zien. Dus wat die spelers eigenlijk al hier waard binnen. Nou, dan ben je ongeveer de derde als de belofte teams het net meetelst. Dus er zit ik qua marktwaarde. Dus je houdt wel iets aan hoe goed die spelers binnen. Er zit echt wel wat op het veld. Ze hebben de 2 bepaalde spelers van MVV hellen. Nou, die wie vliegen die hier 8e. Wils Cambuur trash in de wier. Cambuur zit nou Sontje in de. Ze hellen Michael de Leeuw, maar wat ondervinding. Ze halen Mark Diemers, die zo nog zijn in de Eredivisie maar draaien kunnen. Die Thomas Pol, die presteert bij Cambuur dan misschien net al te volle, maar die draaide bij de kampioen van Almere City ermee. Nou, ik kan dat hele team zou wel analyseren. Ik vind die keeper trouwens fantastisch. Die speelt ik als een van de weinigen constant heel goed. Maar ik vind dat team helemaal net zo heel min. Maar het team functioneert dan kennelijk net als beste kunnen. Want en komt dat dan door Henk de Jong? Omdat ik het idee heb dat het net een plan is. En hij wie zich constant weer. Nee, er is je jogger. Nou ja, wie ziet je nou die dat ik alweer zei? Er is jogger een plan. Nou ja, Sander zei het leuk, Sander de Vries. Daar ben ik wel mooi mee eens. Wanneer is je nou echt een leidraad om wie ze van spelen en hoe het team zit? Maar dat komt ook een beetje door het bestuurders natuurlijk. Maar hij wisselt ik constant weer. Nou, Mark Diemers zei juist en ouder in van het lijst zeker net onder het plan. Dat zei Mark Diemers nou ouder in. Natuurlijk zei Mark Diemers dat. Het lijkt onder de uitviering. Hecht ik dat ik net zo heel volle waarde hoor. Ja. Maar het feit dat je bent al... Maar dat je elke bal breed speel of een bal diep speel of elke bal in onderschept, dan had het met het plannen natuurlijk net zo volle te maken. Dan had het gewoon met de kwaliteit of hoe je in de wedstrijd zit. Ja, maar ik vind die kwaliteit die is er wel. Want inderdaad, zo'n Soeren die kan het voetballen en net een keer verleerd wijzen. Verder de Jong. Nou ja, liever zeggen dat is geen heegvleer bij dit Cambuur. Maar die kan best een beetje voetballen. Maar waar we tenminste voor Gypte. En waar we het opstelt. Tony Rulke. Maar alle respect. Nee. Ik heb in 8 wedstrijden nog niks in die jongens jongen waarvan ik denk dat is een versterking. Tony Rulke zit bij Harde Griep net in de basis. Zo. En bij Harde Griep 4 dan, die ploeg net eerst. Nee, maar Tony Rulke zit, hij moet wat aan de binnenkant spelen, maar dat is een boeten dan, hè? Of tenminste, maar hij moet aan de binnenkant spelen. Hij is net snel. Hij heeft geen individuele actie. Nee, en zoals Juster wordt dan Diemers vastzet en dan is er blijkbaar geen oor die het wat goeds met de baldwang kan. Nee, maar die Soeren is toch ook geen scam van wat hij wie, hè? Nee. Hoe kan dat dan nou toch? Nee, die voetballen bij MVV de sterren van de hemel. Ik zeg hem alle vreed op het kerkelkanaaltje. Maar jongens, lees de vinger even op het zere plek. Ze lees de vinger op zere plek.
ja. Ik vind het ingewikkeld. Ja, al dat door een trainer. Ja, dat zou samen kennen dat hij het net goed doet. Ja, krijgt hij nog op de rails? Dat is natuurlijk volle belangrijker. Nou ja, dat is even de volgende vraag. Want je begint nou mijn uitwedstrijdje in VVV Venlo. Ja, dat gaat lekker Ik worden. geef het je te doen. Ja, heel fijn. Die wonen van Volendam. Op die Helft van het spelersbudget ongeveer VVV. Ja, ik Ja, geen meer. als ik hier naar de Maar dat benauwing- is altijd alleen nog maar naar hier. Ja, omdat Jilt haast altijd de ranglijst bepaalt. Is dat zo, Foppen? Soms. Maar net altijd. Net altijd. Nee. Nee. Haast altijd. Maar haast altijd wel. Dat zou ik, ja. Ja, maar goed, dat in mei dan wel een heel seizoen bezien. En dan Ja, zul je weer tuurlijk. staan en dan zeg je, nou klopt het een beetje. Ja, dus, Dat is examen, de dus misschien conclusie maar nog is, de kans, er zit best wel kwaliteit in deze ploeg. Er zitten ook wel hele zwakke elementen in. Want ik vind dat bijvoorbeeld Ottersen al wekenlang net optimaal presteert. Toen bij hun in de wedstrijd. Cassili zit er om te komen, maar die is nog lang net zo vier. Hè, want die heeft traint, jongen. Nou, dat doet hem wel even. Dus ja, dan heb je toch wel een beetje een probleem. Ja. En de creativiteit, ja. Zo'n Pauwels, dat vind ik een geweldige creatieve speler. Maar ja, Ja, die gaat ik juist wel mist in bij die tweede goal dat hij een wippeke op die precies. Ja. Ook weer een... Zo ja. makkelijk op eigen helte. Ja. Hoe krijg je dat in je hol om dat te Ja, gedaan? maar het gaat natuurlijk heel vaak over verantwoordelijkheid. Hè? Van dat je een bal hebt, wat doe je ermee en hoe doe je dat? En wat, hè? Als je dat besef hebt, hè? En als je dat een besef net hebt, het is een speeltuin, dan doe je dit soort grappen. Ja, en dan hoe komt het je? Ja. Nou, misschien hebben ze daar wel de volle types van, dat weet ik net. En dat je een elftal samenstellen, dan zie je dat we zeggen, wat creativiteit, maar ik naar degelijkheid en betrouwbaarheid en dat dingen die door onder te spreken of zo, dat soort dingen, dat moet passen. Ja, En maar, dat- maar toch ik foppen dat mij het onherrie van Michael Kieftenbelt en Michael de Leeuw, Ja, maar Kieftenbelt dat element wel in die groep zit. Ja, dat zou kennen. Want dat ben wel zeer betoefde jongen die weten hoe dat werkt. En de Leeuw is ik wel een heel betrouwbare jongen. Dus van dat er altijd zijn werk doet. Ja, En, Altijd. Hij is heel betrouwbaar, Top maar kerel. hij scoort nooit. Maar hij scoort net. Nee. En als er scoort er meestal... Als er scoort, komt er van het middenveld. Hè? Dus er is Ja. een soort zien of zo. In ieder geval Ja, die en gaan hij naar heeft Henk hem middenveld. ook wel deelt zet eerst. Ja, ik Daar is hij denk maar begonnen. Het is natuurlijk Jongens, sorry, ik moet je hem interruperen. Ja. Och, dan zullen we Wat? wel met telefoon wijzen. Het is het niet voor. Ik ben er al bang voor. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is de vraag. Waar heb ik onder telefoon? En dat weten we al hier nog net, hier onder deze tafel. En hier moet je nou rieden wat er onder telefoon is. En de vragen die we dan alleen nog maar ja en maar nee beantwoorden. En Foppe, jou moet je de eerste vraag stellen. Ben je oud-trainer van Heerenveen? Nou, dit is Donald Duck. Ja, Wij halen Ik wil dat ik jou... Topvraag van. Ja. Concreter Wij dan halen nooit wat vermoeden. Ja, had je me Het vermoeden? is net Gertje van Beek, denk ik. Geet je even mee? Nee. Jij speelt in Pek Zwolle. Ja? Zo, nee, is het te makkelijk? Binnen jou de trainer van Pek Zwolle toevallig. Ja, natuurlijk. Het is Johnny Jansen. Johnny. Dag Johnny. Hey, goeiedag mannen. Hey Johnny, ja, dit liep aan Woen van Almere City. Ja, de trots van het noorden, hè? Hoe bedoel je als enige ploeg? Nou ja, als de enige Gewonnen. ploeg Heerenveen verliest, Cambuur verliest, Grace verliest, alleen nog Zwolle pakt de punten. Ja, Ja, en we Emmen. pakken wel de punten, ja. En Emmen. Ja. We wint ook, hè? Zwolle is net Noord-Nederland. Nee, oké, maar ja, van alle ploegen, nou ja, goed. Topografisch is het helemaal niks van. Nee. Wij hier vroeger gewoon aders kunnen op squallen. Dan leer je dat. Nee, maar het is de meest Maar ja. noordelijke ploeg die gewoon de volle week RTV Oost. RTV Oost? Zwolle zit in de regio RTV Oost. Ik denk, helpt die even. Ja, ik weet. Maar Johnny, scanderen ze die namen al in Zwolle? Is dat wat populairder? Oh, elke dag. Elke dag? Goed zo. Nou, dat is goed. Nice. Nee, Kreeg maar, een beetje hulp toch van Almere City bij de doelpunt? Heb ik dat goed jongen? ja, dat is goed, jongen, volgens mij. Ja, wat een klien. Ja, zeker. Maar waarom is het daar altijd zo kritisch, Johnny, daar in die supporters van Zwolle? Nou ja, ze zijn een beetje, wat zeggen ze? Het is voetbal, Ajax-voetbal hebben ze daar bij PEC Zwolle altijd. En ja, dan leggen ze de lat heel erg hoog. Nou ja, dus ook bij mij. Dus ook bij jou. En vies dat Riochte? Nou, ja, ze mogen altijd kritisch zijn. Dat is geen enkel probleem. Ja, want dan is het nog altijd goed naar zin. Hè? Want hij heeft voor 2 tekenen. Dit is die tweede hier. Maar ik heb hier ergens lezen van, dan was de komende 10 hier, was toch wel bij Zwolle blijven. Ach ja, dan zeg je weer eens wat. Oh Maar jee. ik heb Je gewoon- meent het niet.
Ja, maar ik heb het gewoon heel erg goed naar mijn zin. En als ik er zo goed naar mijn zin heb, wil ik rustig een tijdje blijven zitten. En kijken of we dat verder kunnen bouwen. Dus nee. Dus ik heb het goed naar mijn zin. En als dat voor 10 jaar is ook prima. Ik heb gehoord dat jij de ambitie hebt om de foppen van Zwolle te worden. Nou, dat is Ja. En ik zou een paar jaar terug zou ik de opvolger worden van Foppen. Ja. Als degene die lang blijft zitten. Nee, laten we gewoon mijn eigen koers maar bepalen. Dat is altijd goed. Ja. Hoe gaat het er, Johnny? Want hier is de selectie pas led Roen, Namli, pas led, Montero, Floranus, die centrumverdienende. Heeft het idee dat het intussen goed op een rit hast? Twente. Ja, we hebben ons echt kunnen versterken. Daar ben ik heel erg blij mee. Dat wie ik wel nedig, hè? Want ik zeg je die oefenwedstrijd in de Veluwe, in Heerenveen en PEC Zwolle. Nou, toen moest er nog wel echt wat gebeuren. Dat zei je, Mick. Is dit nou een Eredivisie-waardig elftal wat je hem nou hebben? Ja hoor, absoluut. We hebben gewoon een goede ploeg. En dat is sinds 2 weken echt nu bij elkaar. En nu wordt het doorontwikkelen. Ja. Kwamen die nou jongens wat fit binnen, Johnny? Nou, ik zou je zeggen, Younes Namli heeft eigenlijk zijn laatste competitiewedstrijd was natuurlijk vorig seizoen. Had hij gespeeld, maar Younes heeft gewoon doorgetraind. En die kwam gewoon bewonderingswaardig goed terug. Jamiro Montero is ook zo'n speler. Die bewegen zo makkelijk, nemen niks, hebben geen overgewicht of wat ik maar. Ja, die bewegen zo goed, joh, dus die passen zo makkelijk aan. Dus dat gaat eigenlijk hartstikke goed. Ze ben al heel fit. Fitter als bij Cambuur in elk geval, Geert. Ja. Nou is het zo, Jim, hebben we nou zo'n punten bij PEC Zwolle. Lieke volle trouwens als SC Heerenveen. Die hebben ook zo'n punten. Komend weekend, er is hier komende snij. Dan is het Heerenveen in PEC Zwolle. Hast u de tactiek al bepaald? Nee, die hebben we nog niet bepaald. We hebben gisteren gespeeld, we zijn vandaag vrij. En dan morgen gaan we weer verder. Ja, maar heeft er al een bepaald idee, toch of net? Ja, we hebben wel zeker wel een idee. We hebben in Heerenveen wel een aantal keren natuurlijk zien voetballen. Dus daar hebben we wel een wat beeld van. Ja, wat vies er van de speelwijze van Van Persie? Nou, ik kan er wel van genieten, hoor. Ja, ze willen... Ja, absoluut. Ze willen... afgelopen wedstrijd tegen... Of de vorige wedstrijd tegen FC Groningen heb ik gezien. Nou, dat was dikke prima. Ja. Maar, en wij lezen dan de zwakke plakken. Want we denken zelf, of ik denk zelf eigenlijk van elke lange bal eroverheen achter die lijste linie, dat kind van gevaarswaardig. Ja, dat kan. Maar dan moet Ik je vrees dat Johnny hier niet een concreet antwoord op stelt. Nee, dat idee heb ik eigenlijk ook. Ja. Dat idee heb ik eigenlijk ook. Maar van nog... Ja, wat heeft Joer Dier, Johnny? Wat heeft Joer Dier op die vrijdag? Had wel soepeler interviews horen, Johnny. Het 1500 keer interview van Het rint wat stug. Ja, jongens. Maar ik heb een mooi dagje gehad. We hebben 3 puntjes op zak. Dus ik heb wat teruggekeken van de wedstrijd. En ik geniet mooi van mijn vrijdag. Ja, we hebben het meest tevreden hoor dan de wedstrijd van Juster. 3 punten. Ja, nou goed. Heb je nog een... Kist niet klaar dat ik een concreet antwoord heb. Nee, juist een heel concreet antwoord. Heb je nog een concrete vraag? Als je nou de zitstander binnen van Heerenveen en je maakt bijvoorbeeld oude komende snijden, Chin, Heerenveen spelen. Wat voor tactiek zou je dan hanteren? Dat is toen mij. Ja. Oh ja. Nou, ik zou Heerenveen van mij wel even de bal hebben. Ja. Dus van achteruit dat hele tik te breed op. Daar zou ik geen net zo snel druk op zetten. Maar ik zou zwaaien dat het middenveld, dat ik daar de baas ben. Dus daar heel kwaad overnemen van mijn kanten. Want het vervolg naar voren daar, dat is altijd een van de problemen. Nou ja. En met Condé natuurlijk meer van Zwartje, maar die wie jou doen vrede net zijn wel nog. Condé weer slecht. Ja. Super slecht. Toen Van Ederien kwam, werd het beter. Had je nou kiezen moeten tussen Van Ederien en Condé op dit moment? Nou, Van Ederien. Ja. Dus geen discussie hoor, vind ik. Maar Condé wie in de verdediging wel heel sterk. Ik ken meestal die daar ik wel twijfelt bij. Oh, ja? Want die vonden dat er dan alle ruimte wie om te doen wat je doen wilde, zonder dat er een hoop weerstand wie. En nooit er volle meer weerstand. Ik vond
Nou ja, dan wordt in details. Maar ik vond dat er in de opbouw... Eerst of all alleen maar naar de bal ging en net rond te creëren. Dus nooit om minder zeggen wat er rond te wieën. Dus als de middenvelder best en de rest even voort, dan creëer je rond. Maar als alleen maar naar de bal is en dan speelt hij op die, dan neemt hij ik altijd mee. En dus wordt de opbouw ook moeilijker. Dus hij had heel weinig. En dat doet Van Hey onderhand wel heel aardig. En Van Hey had ik wel een paar momenten dat er de bal als hem inspeelt, dat er weet wat achter hem is, dat het terug draait. Deze draaide nooit terug. En dan komt er een soort versnelling naar voren. En dat gebeurde dus nog nooit. Ja. Waar hopen ze op, Johnny? Condé of Van E? Nou, zoals ik het nu hoor, Condé. Johnny. Goed zo. En heeft alles noteerd wat Foppe zei? Ja hoor. Maar hij is net een oorlog, ja. Nee. Hij hier de pen bij de hoorn. Hij hier de pen bij de hoorn. Ja, maar Heerenveen Greens had er aardig besjoen. Hij geeft mijn praat met ouder in. Nou ja, en dit is een gezellige jongen. Die ouder en ik altijd even heen bloot. Dat vind ik wel leuk. Dan kan je even discussiëren, hè? Ja. Nee. En dat doe je hem geregeld, hè, Johnny? Hij heeft geregeld contact met Fop en je discussiëren daar geregeld hoe? Nee, dat net. doe helemaal niet. Ik bel je nooit in op. Of ze met mij bellen, of ik bel, maar ik bel je nooit. Hard to get. Ja. Johnny, ik wil daar heel soort succes wensen. Komende snij. Dankjewel, mannen. Oké. Dank jullie wel. En geniet van die Tot vrijdag. zondag. Tot zondag. Joe. Hoi. Dit is soepeltjes, jongens. Ja, lekker. Dit is soepeltjes. Ja, lekker Het is zo verhaal, vreemd, lekker dan zit ik gesprek. daar trouwens, ik op die plekje dat verteld van de Frieske Wieken. Dan hoop ik dat ik wel wat soepeler interviews heb dan jij. Jouw wacht Reken daar trouwens. maar niet op. En dat is juist, ik wil Arjen het Wat beste voor hier van programma stal, is hè? het? Schieten op de presentator? Ja, dat is jammer, hè? Dat hoeft toch helemaal net? Dat hoeft toch helemaal net? Meestal is het oorsprong van Pierre. Nou, er binnen mensen die dat best wel een keer appreciëren. Dat dat gebeurt. Oh ja. De bal meestal de andere kant in. Jongens, ik wil even haar hoe trainers. Want niet hier we dus Johnny onder de telefoon. Wat vinden jou nou een goede trainer? En dan moet je heel niet een keuze maken. Ik heb 2 trainers en jou moet er zeggen waar wie er beter. Waar vinden jou beter? Henk van Brussel, Gert-Jan van Beek. Je weet zo, dat ben een onvergelijkbare grootheid. En toch moet je kiezen. Dit erin net zo soepel. Nee, net? Gert-Jan is beter. Oké, Gert-Jan of Bert van Marwijk? Gert-Jan of Bert van Marwijk? Ja, Bert van Marwijk. Van Marwijk, Erik ten Hag. Den Haag. Den Hag of Arne Slot? Slot. Slot of Louis van Gaal? Slot. Slot of Johan Cruijff? Onvergelijkbare grootheid. Slot of Rinus Michels? Michels. Michels of Robin van Persie? Michels. Michels of Foppe de Haan? Michels. Ja. Oké, Michels is de allerbeste? Nou ja, met de historie die er had en wat er al je dienen had en de wijze en wat het betekent had voor het voetbal, wat een hele hoop betekent, is Michels de beste, ja. Ja, dus daar is geen discussie over. Nou is er van Michels wel eens een keer zijn van hij hier Cruijff en die wissel hoe dat moest. Ja, dat is ik zo. Maar na Cruijff had er ook nog wat presteerd. Dat is weer. Hè? En toen er zelf wat jonger, net jonger, maar ouder was, toen werd ik wat toegankelijker Wat en milder. wat milder en wat menselijker, zeg ik maar zeggen. Ja. Terwijl het een hele menselijke man wie, heb ik wel begrepen. Want ik heb ook eens mijn praat en het is gewoon een verrekte aardige man. Ja. Ja. En dan kon ik goed jongen, hè? Ik ook goed, jongen. Ja. Droomland, hè? Was je een favoriete noemen? Ja, zeker. Maar Is dat mij dan? Nee. Droomland. Ja, Nee, maar- ja. Jou het helemaal niks. Maar Soe Rinus Michels, zou hij Daniel Karlsbak nog onder praat krijgen? Nee? Nee, joh, hebben echt geen vertrouwen Is meer. dat niks? Het is clear. Ja, maar dat vind ik al... Karlsbak is helle. En Karlsbak die had toen heel schoft zit er alleen maar op de bank. En speelde er amper, ik net in het belofteteam. Dus daar kon je een hoop commentaar op hebben. Want ik vond dat je dan... Als je dus in die jonge helle had, van het geld wat ze ervoor betalen had, dan moet je echt een kans aan. En als er dan net aan het eerste thuis, dan speelde er in het belofteteam. Maar daar speelde er ik haast net. Dus het enige wat er weer trainen, ben je alleen maar, daar ben je net beter van. Want je moet een wedstrijdritme hebben en je moet weerstand hebben. Want op training krijg je nooit 1000% weerstand. In de wedstrijd krijg je 1000% weerstand. Dus dat had een vleen dier, die hadden ervoor, zolang het er is, gewoon slecht dingen. Dus hij begon nou al, en ook kwam er binnen, kwam Van Persie. En Van Persie had hem echt een kans, jongen. Zeker. Had naar hem zien, had op training naar hem zien. Hij scoorde ik. Ja, en ik dacht van oké, hier ging ik maar verder. Dan had ik hem verleden week in het belofteteam voetbal, jongen. Hij is sterker worden, echt sterker. Hij is aanmerkelijk sneller worden. Hij kan springen, dan was dat weten. Terwijl ik de jaren daarvoor, of de verleden die voen, dat er amper springen kon. Dus ik kan zien dat er een blok hele explosieve training in had.
Maar er komt een bal en hij moet hem koppen en hij mist hem. Omdat hij slecht timed. Dat kan ik net leren. En dat is mijn probleem met hem. Zijn gevoel van waar een bal komt en hoe de bal komt en wat er dan mee doet. Dat is inzicht. Nou, en inzicht kan je net... Hans Westerhof zei altijd, je kan ze een hele hoop leren. Behalve dat je er een spuitje in doorgaat met inzicht, zeg ik maar zeggen. Nou, en hij zal uiteindelijk wel wat beter worden. Maar hij had dit niveau, naar mijn idee, gewoon net. Nee. En dus wien jou ook net heel erg vernuiveren... doet je lezen dat Dimitris Rallis de vakka kregen? Nou ja, die speelde toen ik in het belofteteam wat ik jongen had. En die begon toen ik en kwam Karlsbak er letter in. Oh nee, wie roos om. Ja, is nog jonger. Maar Jongetje hier. een jongetje hier. Hij maakt een fantastische goal. Nou. Maar dat wie ik ongeveer het enige. Dus die moet ik nog zo'n hoop leren. Maar ik denk dat hij meer leren kan. Denk ik, in zijn inzicht, in zijn dingen dan Karlsbak. Ja. Zullen we eerst even jaren naar Van Persie? Dat gaat over de beide spitsen. Ik kijk niet naar status of naar hiërarchie of pickorders. Ik kijk naar wat ik zie op de training en waarvan wij vinden als staf dat die op iedere positie moet spelen. En dat beoordelen we iedere dag, iedere week. Dus daarin kijk ik niet in de hiërarchie. Als je nu dan de afgelopen, wat is het nu, 7 wedstrijden kijkt, dan heeft Nico uit mijn hoofd 3 gespeeld. En Daniel heeft de eerste 3 gespeeld. En nu Dimi. Dus ja, het is niet dat de een hoger in de hiërarchie staat dan de ander. Ja, dat zei hij wel. Maar ja, de Iene, en dat is dan Nicolescu, het wel als enige 3 doelpunten maken. Ja. Maar hoe lang is die nog uit de relatie? Maar- Is die maar, lang kort? Ja, dat vind ik niet. Nee, valt mooi. Het had eigenlijk niks met hiërarchie te maken. Het had gewoon te krijgen, waar is de beste? Ja. Ja. En waar vind je jou de beste? Ja, Nicolescu. Nicolescu, Die is mijn stip de beste. Ja. En die kwam ik mijn achterstand, omdat hij voortdurend blesseerd weer. Hè. Maar uiteindelijk had ze hem aardig fit gekregen. En dan weer weer blesseerd. Dus ik geloof eigenlijk heel blessuregevoelig. Ja, het is wel een hele orenblessure, zijn ze bij Jereveen, als die vorige. Ja. Dus dat wie een buikwand, Ja, dat is die altijd zit- heel erg lastig. dat is een hele vervelende. hè. En hier Noppert trouwens, en Timo Klompen. Ja, ik ben heel vervelend. Ja. Maar de Nicolescu, dat is een spits. Die kan de bal vasthouden, die is lastig. Als je een stopper hebt, vraag je nou, het beste wat je doen kan is die stopper vraag je van wat vind je nou een lastige spits. Nou, die vinden Nicolescu al hier een lastige spits. Want hij rent er zijn oren, hij stiet met zijn kont achteruit. Hij houdt eens een keer in je vast. Hij is in de 16 meter, dat hij die goal maakt in range. Ja, dat zijn zijn goals. Maar als je maar in de 16 meter dat hij de bal krijgt, het is speer gevaarlijk. Nou, en die oren, dat had Karlsbak helemaal net. Het gevoel waar een bal komt. Dan zit ik op de tribune. Daar zit ik naast een van mijn leads ben. Zeg, ja, daar komt de bal. Hij mist hem. Dan zei ik van tevoren dat hij mist. Omdat zijn posten gewoon uit uitkomen. Ja, dat hij je. Of je het net. Ja. Maar Jo zei zeker altijd, Jo vond vroeger echt altijd belangrijk, een spits met een bal beet horen kennen. Ja, je speelt met een kapstok. Neem een kapstok. Hè, en dan kan je opsluiten. Als je de bal hebt, je moet een keer een lange bal spelen. En je hebt een spits die hem vast houdt. Ja, dan kan de rest opsluiten. Ja, Rallis moet dat toch leren? Ja, dat- Karlsbak ja. in dat net? En keer Nicolescu dat wel? Dat kan er wel, ja. Ik vond dat zijn grens wel heel aardig dier. Ja. En ik Ja, ben- hoe die bal zijn nak ik iets kent, dat hij zijn grens. Ik maar komt erin en dan draaien, boem zitten. Probiaans, zo Maar zes dit keer is die een keer dat type, natuurlijk die ik. mag het doen een hele seizoen gewoon goals. Ja. Dat kan ik eigenlijk wel garanderen. Ja. En Dat zei hij zelf ook, hè? Give me the ball en hij scoort goals. Maar- En maar- you see the light in the stadium. Hij kent dat jury ook. Hij saw the Ik denk light. dat Afolabi dit ook wel in de Ja? past. Ja. Ja, dat had hij wel. Ik zuchtte wel wat in. Maar hij moet wel fit werden, want dan hebben we er niks hoor. Ja, maar Hij kom kreeg hij zijn kan bal wel. aan de zijkant. Hij is- Dus moest hij een paar jaar door 10 meter. En die wist niet. Ik weet niet wie de bal zie er volgens mij. En dan kom je 10 meter jongen. Toen dacht ik wel, oh jee. Als Sam bal aan die janken. Ja, die moment opname. in de section wordt hij gevaarlijk. Let maar op. Ja, Hij is sterk. Hij heeft Weet ik een ook maar niet, goed sterk lichaam. Als hij in februari eens een keer fit is, dan heel Ja. Maar hij hem er nog wat vertrouwen in, jongen. Nou, ik ben wel een beetje een aanhanger van de wereldberoemde Riemer van der Velde uitspraak. Net in de waarheid. Net in de waarheid. En Daar ben ik het helemaal mee eens. ja, dus ik zou zeggen, rustig blijven. Er is van alles aan de hand in die club. Dat stadion, dat kost bergen energie. Ik snap het al hier. Er zijn spelers die het in principe wel potentie hebben. Maar als je het publiek heeft geen maling om dat Ja, het maar stadion ik heb en die zijn maling aan Je het had er wel publiek. maling om. Ik zit hier aan tafel en het publiek niet. En dus mag ik het nou vertellen. En dat moet het publiek maar Even vinden wat ze stil, zelf ja. wil. Interesseert me helemaal niks. Maar dus je moet er nou net in de waarheid. Als je constateren dat die selectie best wel enige kwaliteit heeft, dan heeft het zelfs in waarde weer uit te drukken. Het is
is net zo dat Henk de Jong er op geen hout meer van ken. Het is gewoon een hele ongelukkige samenloop van omstandigheden. Wat is kritiek, maar werd mijn verbazing zit in het feit dat al die spelers net fit binnen. Maar klaar, het zei zo. Rustig blijven, net in een waarheidje en mooi bij jezelf blijven. En dit hier, dan slag het dit hier maar even. Henk de Jong maakt het seizoen wat hij onbelangrijk gewoon al matje. Ja, natuurlijk. Tuurlijk. Denk je zo direct zo'n antwoord? Ja, ik heb er nooit zo vol hoe te zitten. Deze vraag hebben we een Ierlien. Dan zit hier aan tafel. Dat was betellen om een mening te hebben. Ja, maar een Ierlien dan... Mag ik er even wat tussen zeggen? Rian betaalt. En Rian betaalt. Zo. Lamboy en Rian... Nee. Ik ben maar slechts freelancer. Ja. Hier zit het kapitaal, hoor. Vaste contract. Zei de man die 86 weken niet in de hier op vakantie. Ja, oké. Is dan ook al het 86 uur. Ja, ik leeuw ik net zei in het schok-effect van een trainer die een Ierlien kwam, die vraag ik elke week waarom mijn ULT. Doe even kijken onder het les zijn. Ik zoek me net uitgooien. Datzelfde is ik nou met Henk de Jong. Ik leeuw net dat het wat opsmiet. Had je Henk de Jong eruit gooien, dat het er op kwarte termijn beter van wordt. Wie zetten we ervoor als Henk de Jong eruit gaat? We zeggen het eens. Nou, ik heb wel een idee. Nou, vertel. Nou ja, Jan Sierksma. Jan Sierksma, ik weet assistent-trainer bij AZ. Assistent-trainer bij AZ. Komt van Ljouwert. En ik heb via, want hij kan aardig padellen, misschien. Via, jet ik al dat hij al een peteer hoorn had, maar enige meisje van Cambuur. Ja, maar dat is wel kantine praten. Dat is padelpraat. Padelpraat. Dus geen journalistiek dit. Nee. Maar Charles Olte het laatst in een interview ik wel waarom blikt op zijn periode bij Cambuur en daarin constateert dat Cambuur eigenlijk net echt hier presteert van verroring. Althans de meesten binnen Cambuur. Dan heb je maar Jan Sierksma, een hele jonge, volgens mij talenteerde trainer. Die het zijn eigen tinkwijze, die de moderne tinkwijze meeneemt. Ik vraag me ja, het Cambuur daar klaar voor is. Het Cambuur daar op Sierksma dan misschien assistent. Een assistent met ondervinding wezen kinderen van Henk de Jong. Nee, want een heel soort ondervinding had hij net. Nee, maar ik vind hem wel... maar wel een assistent met ondervinding. Ik vind hem wel uitermate getalenteerd, maar ik zei Jan Sierksma. Maar dat wat vind je nou? Nou ja, hij had het bij AZ, het gaat zich een prima dienen. Fantastisch En wat je er is bij mensen heel tevreden. Ja. Nou ja, dat is... hij komt inderdaad van Cambuur oorspronkelijk. Bedaard. Ja, hij komt van Bedaard. Ja. Maar Joost CCR krijgt als Riemer, krijgt als Geert net in de waarheid. Nee, net in de waarheid. Gewoon, als je Henk zegt van de best hier al een heel skoft en daar ben ik eigenlijk tot dusver altijd heel tevreden hoe hij. En het best dezelfde man. Dus we denken dat we gaan erachter staan en het komt gewoon goed. Ik zie het nog wat te denken. Ik denk er is ook wel wat een parallel te loeken tussen Jo en tussen Henk de Jong. Want Henk de Jong had natuurlijk heel succesvol geweest in het verliezen. Is doe letter weer veromkeerd bij de club. Jo had ik een periode gehad dat je ook als interim even veromkeren moesten. Sure jou daar ook wel een vergelijking in? Om bij waarom te komen? Ja, wilst je zaak goed erop staan? Nee, dit is wel heel hoors. Want toen kwam meer de Veenganger, dus ik net. En de trainer daar, die is net, wie Dwight. En die is net voortstuwen, die ging zelf voort. Ja. Ik had aan mijn praat. Ik zei, Dwight niet doen, hè, blijven, hè, want straks is het weer beter. Ja. Maar die hier dus gewoon een besluit nam. Hij kleer. Nou ja. En als Dwight een besluit nam, hier kan we er net op van om. Dwight is kwart voor de kop. Ja. Nou ja, en toen maar ik vond het hartstikke moeilijk. Echt moeilijk. Want dan beginst vanuit een periode, er mijn jongens die is net kerst, en die ben al een opschootje onderwijs. Die ben ik haar weinig vertrouwen. En dan was het zwaar je dat het weer begint te rennen. Nou, soms rond en soms rond. Ik werd helemaal net. Dus ik vond, als ik ergens werk van waar, ben ik daar werk van. Wie is de next generation, zal het dit, hè? De volgende generatie. Ja. Wie is de ouder? Zij wie een jonger? Ja, dat is ik zo. Maar letterlijk bij de vrouwen en speelt dat geen enkele rol. Nee, apart. Het is bekijk hoe zijn groep iemand kan er zitten. Hoe zo. Ik een moeilijke groep toen, hè, maar 4 maanden sa. Ja, ik zei een keer in hem, nou ja, van Henk of Joey? Nee, Joey wie er net, Henk. Nee. En Henk, dus als er met trainers op trainen, daar erger ik mij ongelooflijk deel, jongen. Dat koek net hoe. Dat je trainen om beter te worden. En als met Henk die aparte oefeningen op autowerken. Dus ik zelf de bal stond naast me opgooien zitten. Oer joh, zo links, oer de groen, met allerlei verrassingen erin. En dat vonden alle spitsen die ik aan had, vonden dat fantastisch. En Henk schaatste al die roer op naast. En dan kan ze zeggen, ja, maar in de wedstrijd skop ik ze erin. Ja, maar de suikje Henk van,
hoe moet ik je nou vertrouwen? Als je dit doet en je dan vertrouw ik je niet. Dus hier niks mij als mens net vertrouwen, helemaal net. Maar mij vertrouwen als voetbal. Ja. En toen zei ik dat, en toen nam ik dat enorm kwalijk, want ik vertrouwde hem net. Ja, dacht ik van, ook op deze manier, met dit soort, met hem onder andere, daarover praten, maar ja, dat werkt dan net. Dat kon ik net doen. En toen helemaal op de bank zet. Ja. Ja. Ja, maar ik weet niet, hij maakt uit. Wij woonden bij Feyenoord met 2-1. En hij maakt een goal, dat was het net witte. De bal komt van Boeten naar binnenkant van de linksboer Larsen. Hier de bal, die speelt hem aan. Hij maakt een beweging en hij stift hem voor de keeper en van 20 meter ongeveer. Een wereldgoal, dat kon er. Maar even later kon er niks meer. Nee, dat is wonderlijke voetbal. Maar dat is nog een zo. En dat is nog altijd zo. Ja, alles of niks. Ja, en jongens, hij is... sorry, Oké, we horen want er nog even hier verder. op tafel valt hij echt wat op. Ja, ik zag op een uitermate verdacht. Ho, een kabeltje onderin de knop. Kabeltje onder dit ding. Nog net op drukken. Nee, ik druk net. Nee. Nog Het net. wordt nog menens, hè? Het wordt nog menens. Nog net, zou je. Ja, want Maar hij had er dus de oren nog wel net die in. Dus hij staat op tafel, maar dan zie ik geen kabel. Nee, Dus zie je nee, geen maar kabel. nou is vol. Het wordt vol en er zit een kabel En op. wat is de bedoeling Maar eigenlijk? goed, het is nog altijd het fysiek van de haatredactie om daar per vast net Nee. op te drukken. Maar ja, ik kan me intinken dat het misschien in de toekomst wel eens per ongeluk gebeuren zal. En ik heb begrepen dat als wij drukken op de rode knop, Ja? dan zit er wat om vast. En de mensen thuis die kunnen daarvoor in opmerking komen. Ik weet net wat het is. Neem een slokje water. Oors. Ja, ik weet net wat er om vast zit. Maar het is iets enorms. Oh. En mensen kunnen daar dus voor in opmerking komen. Dan moeten ze natuurlijk mailen. Rede knop, nee. Ja, naar sport.omroepfriesland.nl. Zet er wel even bij. Dat naam en adres en telefoonnummer in de hele Rembrandt. Alle Plus gegevens mogen we de hebben. favoriete club. Plus de favoriete club. En dan alleen nog Cambuur of Heerenveen. Oh ja. Goed. En dan en het adres. En dan, mocht je dan per ongeluk een keer op de rode knop drukken, dan komt hij of zij daarvoor Ja, in. maar nou opmerking. eventjes, want door heeft dus nou dit hele seizoen al zitten te vertellen dat wij van de hoofdredactie absoluut niet op die knop mappen maaien. Ja, dat klopt. Wat zal de reactie van de hoofdredactie wezen als wij dat wel doen? Ik ben freelancer, ik ben in op aaien hier in deze organisatie. Precies. Ik weet het ook net precies, maar ik weet alleen nog dat het de omroep een heel soort geld kost. Mijn god. Goed zo. Jongens, we zijn daar aan de overdenkingen. Staat het nog net helemaal? Nee? Had het om mij? Want je mag dus mailen. Mailen, En dan mag je meer van dan de een club. rode knop. En als er ooit een keer drukt wordt op die rode knop, Ja. Dan kun je komt er een iets opmerking- enorms. iets enorms. Ja. En dan kunnen dan die mensen thuis voor in opmerking komen. Oh, diegene die dan daarmee En dan op willen wij aanstaan. graag Ja. weten welke Oh, club de mensen, favoriet maar eerst mailen. Je moet eerst Ja. mailen. Maar eerst mailen Eerst en mailen. dan. Ja, Precies. en dan. Precies. En Dus dus we ik kan moeten nou ze al volle- mailen. Oké. Misschien We drukken moeten we... dus zo volle mogelijk reacties hebben. Cambuur of Heerenveen, maar er een bij zetten. En ergens komt dan het moment dat Arjen of die oren jongens op een knop drukken. Ja. En dan gebeurt er iets geweldigs. Ho. Nee, nou nog Dan gebeurt er net. iets Nou nog geweldigs. net. Maar Jongens, Roelof, sorry. had ook maar de Frieske Week zo'n knop op tafel. Onkomende vreed is dat De programma op Frieske tv. Dat is toch? leuk, dat is het vrees trouwens. Vrees op jou de wachten. Frieske Op Weekend, hè? Spotify en op YouTube komt het ik nog. En, waar is die eerste gast? podcasten. Ja. Ja, Adema. Piet Adema. Piet Adema. Oh, zo. Voormalig Ja, minister. ja, oud-minister van Landbouw. ChristenUnie. Ja. Dat is een top, lekker, hoor. dat is een topgast. Dat Ja, Nou, zullen we even zien wat hij vindt van het beleid van zijn Friese opvolger. Jongens, hè? dat van een, beleid, Wiesma. die mevrouw Wiersma, die kent echt zoals dat bijna het beleid volgen van wat Piet Adem uitzetten had. Ja, dat klopt. Dat is de actualiteit. Daar komt het een beetje op del. Daar komt het op Misschien del. laten we dan zie ik je nog een tweede en derde gast. Nou, kom maar. Misschien kan een Geert van Tunen erbij Geert is zitten. freelancer, hè? Ja. Geert is freelancer. Ja, ik Welke daar vraag waar ik stel af op om Piet Adema? Wat is de belangrijkste vraag? Nou goed, de belangrijkste vraag is hoe het er nou is gaat. Wat er nou gebeurt. En wat er zichzelf wel een beetje besodemieter viel. Nou, Ja, dit- zo ik kan kijk het eens. altijd om- Kijk eens, ik schreeuw even op besodemieter. Ja. Nou staat de telefoon in hand. Nee, hij heeft wel blauwe vinkjes. Oeh, maar net reageert. Wat te Maar heeft laststellend. ook de vraag wel noteerd van Foppen? Dan hebben we misschien toch wel een beetje Ja, ja, inhoudelijke zo- vragen in dat Nijprogramma. Veel Jongens, we zijn daar onder de overdenkingen. Je mag er kiezen. Ik weet dat je het leuk vindt, Foppen. Je mag er kiezen en we komen er net op op waarom. De eerste is van Andor. Verschrikkelijk. Brian Nieling of Jeremy van Mullum? Jeremy van Mullum. Jeremy van Mullum. Roelof, Piet Adema of Femke Wiersma? Ja, Piet Adema zit hier, dus de Piet Adema. Piet Adema. Femke, maar is maar nog wel even komen. Sorry, mevrouw Geert, Wiersma. komt-ie. Geert, Johannes Strijen versection of Genesis Ingen verstrijden? En toen was het licht. Oh. Is dat Genesis? Toen was het licht? Jazeker. Nou, dan is het volstrekt duidelijk dat ik daarvoor kies. Overigens, Ja. ik mat dit kwijt. Een van mijn muzikale helden is verstaan. Oh. Chris Christofferson. Ja. De meest briljante liedjeschreeuwer die de wereld ooit kent had.
Wat is het bekendste nummer van hem? Nou, ik geef die één, die kist vol. Bobby McGee. Me en Bobby McGee. Alsjeblieft. In de uitvoering van Janis Joplin Wereldhit, maar hij had het gedaan. Die ken ik dan weer. Foppe, de les is van jou. Een keuze. Kan Van Persie beter een tip krijgen van Annie? Of kan hij misschien toch beter een tip krijgen van Geke? De laatste. Van Geke? Ja, tuurlijk. Maak jou dankzij voor jouw komst bij de Sportcast. Na je weekend dan ben we er weer. Dan zitten we gewoon met je fjouweren. En dan kunnen we natuurlijk met je allen wereldwijd voor omzien Op op de het Frieske debuut weekend. van Roelof de Vries als presentator van de Frieske Wanneer Weekend. werd dat iets zoet eigenlijk? Vreet u? Ja. Om jou wachten. Oké. Allemaal kijken. En na je weekend. En dan, dag.